The president is op schema om begin september, in de eerste week, tweede week van september, aanstaande in Nederland te zijn voor een officieel werkbezoek. Het is het bezoek dat in de tijd was gearrangeerd, maar door de COVID-situatie moest worden uitgesteld. President Santokhi zal met een delegatie van ministers naar Nederland vertrekken om het ingezette proces van herstel verder op een hoger niveau te tillen, een stand van zaken op te maken en ook de politieke besprekingen te voeren met Nederland omtrent de toekomstige relatie tussen de beide landen. En in dit verband zal hij naast het feit dat hij ontvangen zal worden door hoge autoriteiten van Nederland, zal hij ook een toespraak houden voor de gezamenlijke Kamer, de Eerste en de Tweede Kamer van Nederland. Dat zal natuurlijk een mooi moment zijn, een historisch moment. Het is belangrijk om de relatie tussen Suriname en Nederland in een nieuw jasje te steken. En wij hopen dat daar het een en ander overeengekomen kan worden. Het bezoek wordt vanuit Paramaribo gecoördineerd met als speerpunt onze ambassade, ambassadeur Kargi in Nederland. Hetzelfde geldt ook voor het programma met betrekking tot de diaspora gemeenschap, waar de president ook een aantal contacten mee zal hebben, een aantal activiteiten, wederom in acht nemen de COVID-situatie zal hebben. Dus wij kijken uit naar een heel bijzonder bezoek, een belangrijk bezoek en ook een belangrijk voor de Surinaamse gemeenschap in Nederland. En wij zullen de gemeenschap in Suriname natuurlijk op de hoogte blijven houden van de programmering. Maar zoals het er op dit moment voor uitziet, zal er een substantieel politiek en diaspora programma zijn. Ik dacht dat alvast met u te delen, omdat we in het verleden vaak hierover gesproken hebben.